Goedemiddag, dames en heren, wielerliefhebbers. Welkom bij deze Limburgse etappe van de CIMAC Ladies Tour. De eerste etappe, vandaag gestart om 12:30 in Gennep. En de finish is eveneens ook in Gennep. Gisteren hebben we wel al een proloog gehad. En zo hebben we ook deze CIMAC Ladies Tour al de truien verdeeld. Althans vandaag, die zo straks op het Marktplein in Gennep zijn gestart. En Charlotte Kool ziet u daar in de gele leiderstrui rijden. Zij rijdt aan de leiding, omdat ze gisteren die proloog, korte proloog, 2,4 kilometer wist te winnen. Voor Rianne Marcus van Jumbo-Visma. Nog 64 kilometer te rijden door het peloton. En dit is de eerste Limburgse etappes, want in deze etappekoers hebben we vandaag Gennep naar Gennep. Maar zaterdag is er nog een tweede Limburgse etappe. En dan starten we in Valkenburg de Koninginnenrit. En dan eindigen we ook in Valkenburg op de Kouberg. Maar zover zijn we nog niet. We zijn nog even vandaag bezig bij deze relatief vlakke Limburgse etappe. Ondertussen een kopgroep van 3 rensters. Dat is de tweede kopgroep van 3 rensters die vandaag is ontstaan. De eerste kopgroep werd vrij snel weer teruggepakt. Maar die kwamen nooit meer wat betreft voorsprong boven de minuut uit met deze 3 rensters. Met erin de Noorse Amélie Lutro heeft ondertussen 1,5 minuut voorsprong. Margot Vigie zit er ook bij, de Française. En we hebben een Nederlandse in de kopgroep. En hier komen ze dan ook in beeld met het nummer 137. Zien we daar de Française van de bescheiden Life Plus Wahoo ploeg. En hier is dan de Nederlandse vertegenwoordiging in de kopgroep Femke de Vries. De 3 werken goed samen. En op dit moment rijden we Nieuwbergen binnen. Peloton heeft vandaag 2 grote lussen opstaan door Noord-Limburg. De afstand van zo'n grote lus is 62 kilometer. Moeten ze 2 keer rijden, waarvan de grootste gedeelte zal zijn afgelegd. En dan is er rondom Gennep nog een hele kleine lus van zo'n 16 kilometer. En dan volgt de finish. Het peloton. Waarin ook Annemiek van Vleuten rijdt. En dat is toch wel een beetje bijzonder, deze CIMAC Ladies Tour. Want het is een beetje de afscheidstoer van Vleuten. Op 40-jarige leeftijd is ze bezig aan de laatste koersen als wielrenster. En dit is haar laatste etappekoers. En ook haar laatste koers in Nederland. Maar er zijn wel nog een paar etappes. Ze verheugt zich onder andere van Vleuten op de etappe in Valkenburg. Want zij weet, daar wil ze nog graag gaan knallen. En ze wil graag in die allerlaatste etappe zondag ook de knuppel in het hoenderok gaan gooien. En met een mooie prestatie afscheid gaan nemen. Want ze zegt, rustig rondrijden, uitpeddelen. Nee, daar heb ik geen zin in. Ook gisteren bij de proloog. Ze zegt, sorry voor al die mensen die naar mij gezwaaid hebben. Maar toen ik bezig was met mijn voorbereiding, dan heb ik echt die focus alsof het gewoon een koers is waarvan ze al zoveel heeft gereden en waarvan ze ook zoveel heeft gewonnen. Ze gaat helemaal door tot het einde. We zullen dan dadelijk ongetwijfeld gaan zien in het peloton. We zien dat achterin nu Eva Buurman rechts rijdt. Ook een renster die zich heel goed thuis voelt op de Limburgse wegen. Maar dan natuurlijk specifiek de wegen in Zuid-Limburg. Die is mooi haar plekje achter het peloton. En voorin wordt nog altijd tempo gemaakt, zodat het gat voorin niet te groot is. Het is eigenlijk op papier een sprintersetappe vandaag. Ja, en Kool in het geel
zou wel eens een gooi kunnen gaan doen in deze etappe. Na haar tweede etappewinst. Maar dan zal ze ongetwijfeld moeten gaan afrekenen met Lorene Wiebes. Want dat is een beetje de kopvrouw wat betreft de etappe-overwinningen van SD Worx. Ja, en wie zou zich vandaag er ook nog mee kunnen bemoeien? Elisa Balsamo van Lidl Trek. Dat zijn toch de belangrijkste die we vandaag, mocht het op een sprint aankomen in Gennep. Dan gaan we die van voren zien. Maar dat hopen deze 3 rensters ongetwijfeld niet. En de samenwerking blijft nog altijd goed in deze groep. Ja, we zijn wel een beetje genoemd. Annemiek van Vleuten. Die komt ook in aanmerking voor het algemeen klassement mogelijk hier. In deze 6-daagse ronde. Beetje de ronde van Nederland. Maar we maken ook een uitstapje naar Leuven. Daar gaan we morgen naartoe. Er staat een korte tijdrit op het programma. Lorene Wiebes heb ik ook genoemd. Winnares van vorig jaar van het algemeen klassement. Ook zij zal toch zeker dit groot hebben opgeschreven. Er zal rekening mee gehouden moeten worden. Vorig jaar won ze deze koers. En daar ontdekte Wiebes zichzelf een beetje als ook, ja, toch wel ronde renster voor de kleine rondes. Ze stond bekend natuurlijk om haar vreselijk snel eindschot. We zien dat het voor in het peloton nog rustig blijft. Er wordt wat gegeten. De renster van Jumbo-Visma een gelletje wegwerken. Jumbo-Visma die toch met een aardig sterke ploeg hier naartoe gekomen is. Rianne Marcus. Toch een beetje de kopvrouwen. Maar we hebben ook bijvoorbeeld Anna Henderson in die ploeg zitten van Jumbo-Visma. En hier zien we achteraan Van Vleuten. Ook bezig met de revatillering. Zo te zien met een ouderwets boterhammenzakje. En het gaat allemaal keurig netjes achter in de trui. Je mag niks onderweg weggooien. Wordt streng op gelet door de jury. Ja, smakelijk eten, Annemiek. Ja hoor. En we zien dat ze er zin in heeft in die laatste koers. Heeft er ook echt naartoe geleefd. Natuurlijk had ze graag die ronde van Frankrijk gewonnen. Maar dan moest ze dan toch uiteindelijk haar meerdere erkennen in Demi Vollering. En een aantal andere rensters. Maar ze ging strijdend ten onder. Pech achterin voor de wereldkampioenen. Lotte Kopecky. Er wordt nog even naar de communicatie gegrepen. Dus de eerste koers die Kopecky rijdt nadat ze in Schotland op fantastische wijze die wereldkampioenstrui pakte. Heeft wel nog in België een aantal kermiskoersen gereden om de trui daar te laten zien. Maar dit is de eerste serieuze koers. En hier zien we nog een keer het moment van Kopecky. Ja, ze staat meteen stil midden in het peloton. Het lijkt erop dat ze daar een andere renster heel even geraakt in de rem heeft gemoeten. Maar het is gelukkig allemaal zonder erg voor Kopecky. En behendig sluit ze dan weer aan met nog een bidon achter in de trui. En zo zijn er meer rensters, ook Elunet King die even afzakte. Met nog een kleine 60 kilometer te rijden is dat ook geen enkel probleem. Ook de rensters van SD Worx gaan even wat halen. Barbara
Garashi. En hier zien we Femke Marcus, die ook even aangeeft dat ze assistentie nodig heeft. Dat lijkt een lekke band. Althans, ze laat zich vrij snel terugzakken. Gaat naar de rechterkant van de weg. Dat is ook de plek waar altijd van wiel of van fiets gewisseld gaat worden. Je ziet het wel eens gebeuren dat ze aan de linkerkant van de weg doen. Maar dan krijg je een gevaarlijke situatie. Want die mechanicien die zit altijd aan de rechterkant van de auto. Zodat hij goed kan communiceren met de bestuurder voorin. En die gooit dan plotseling rechts die deur open. En als daar dan nog rensters of volgers passeren, krijg je gevaarlijke situaties. Dan moet altijd rechts het euvel verholpen worden. Parkhotel Valkenburg zien we ook naar voren schuiven. Voor hun is dit ook toch wel een belangrijke koers. Zeker met die 2 Limburgse ritten. En bij Parkhotel Valkenburg hebben we ook 2 Limburgse deelnemsters op de lijst staan. Quinty Schoens uit Stijn. Door veel mensen ongetwijfeld ook herkend hier als mede-commentator. Onder andere bij Tour de Limbourg. Tijdens de afgelopen Tour de France als mede-presentatrice had zij een prachtige rol naast mijn collega Maurice de Heus. En de andere Limburgse renster bij Parkhotel Valkenburg die door de ploegleiding is opgezet is Scarlett Soeren uit Meersen. Jonge, beloftevolle eerstejaarsprof. Heeft even moeten wennen aan het niveau, maar heeft nu toch wel goed de draai te pakken. Altijd de kop van de wedstrijd. Amélie Luttrot, Margot Vigier en Femke de Vries. En Femke de Vries is rijdend voor het bescheiden GT Crush Team. Continentale wielerploeg. Niet zoals Jumbo-Visma en SC-Works een World Tour ploeg. Ook bezig aan een aardig seizoen. Ze was onlangs tweede in de Ronde van België. In een etappe in de Baloise Ladies Tour. Er was al eerder een seizoen in de semi-klassieker, mogen we wel zeggen. Dwars door de Westhoek. Top 10 notering. Uiteindelijk een 8e plaats. Nog geen overwinningen. En hier is er een valpartij geweest aan de linkerkant van de weg. En er liggen in het midden ook nog een aantal rensters. En rechts ook, ja, die wegen zijn niet al te breed. En als er dan even een probleem is, een valpartij, een opstopping, moet iedereen eromheen. We zien nog een aantal fietsen liggen. We zien hier een renster van UAE. Dus even rekken en strekken. Maar iedereen staat ondertussen rustig op. Is het materiaal goed in het brengen? De schoentjes. We zien daar Meerte Goossens staan. Millie Kozens zien we ook dat een van de slachtoffers. Letitia Paternoster, ook slachtoffer. Dat is dan een van de bekendere rensters. Maar zo te zien kan iedereen wel door. En ook Christina Burlova. Laura Tomasi wordt het probleem van de fiets verholpen. Ze heeft pijn aan de rug. Maar ook Tomasi kan uiteindelijk verder weg. Goed om even die fiets te controleren door die mechaniciens. Het hoeft geen probleem te zijn om weer aan te sluiten. En hier zien we ook dat Millie Kozens weer op weg gaat. En hier zien we de aanleiding waar het gaat gebeuren. In het midden van het peloton schuiven een aantal rensters zo aan de rechterkant. Valt iemand even op het randje en dan terug het peloton instuiteren. Terwijl we hier zien dat er gedronken wordt door neven Bradbury. En dan is het daar al gebeurd. Heel even in het gras. En dat zal ongetwijfeld ook consequenties hebben voor het peloton.
En dit zijn rensters die proberen terug te komen. Nog zo'n 50 kilometer te gaan. Zijn het ineens allemaal eenlingen geworden. En het beste is nu om even te kijken om je heen. Die groepjes samen te komen om natuurlijk bij een etappekoers op tijd binnen te komen. 15 kilometer is natuurlijk nog wel een stukje. Afhankelijk ook van wat de jury straks gaat hanteren. Hoe groot de achtermanstand mag zijn voordat je uit koers wordt genomen. Het zal meestal zo om en rond de 15 minuten. En dat heeft dan te maken met de veiligheid van de politieagenten die natuurlijk de weg moeten vrijhouden voordat het overige verkeer er wil komen. Dit is het peloton waar alles en iedereen ongeschonden uit die valpartij is gekomen. Er zal ongetwijfeld even gekeken worden. Zit mijn kopvrouw er nog bij? Zit onze sprintster er nog bij? En de enige waarvan we denken, ja, dat is dan jammer. Dat is dan de Italiaanse Pater Noster die daar niet meer bij zat. Letizia van team Jaiko Alu. En hier zien we het moment dat een aantal rensters die samen gaan. Maud Oudeman van team Jumbo-Visma achter in het laatste wiel. Ook slachtoffer van die valpartij. De ploegauto gaat al langs. Dat betekent dus dat haar fiets en alles de rest weer in orde is. We zien pleisters in de oren. Dat betekent dus dat ze met oortjes rijden en ook goed kunnen communiceren hoe en waar ze zitten en wat er aan de hand is. Er wordt nog wat getoeter. Dat betekent dus dat auto's van achteruit komen en langs groepjes renners rijden. En dat de rensters dan niet moeten oversteken van links naar rechts. Ja, dit kan natuurlijk ook. Handigheidje van team Jumbo-Visma. En dat denkt die renster van die andere ploeg van, ja, dat vind ik prima. Laat gaan, laat gaan. Scalignac Sokja was dat van Canyon SRAM. En straks hebben we in ieder geval een ander klassement als deze groepen niet meer terugkomen. Maar met 50 kilometer te gaan zal dat op zich niet zo'n probleem zijn. April Tasty passeren we. En de jury kijkt natuurlijk goed op. Let goed op dat het allemaal correct gebeurt. Er is een ongeschreven wet in het peloton dat als je met pech achterop komt door een valpartij, dat de jury af en toe iets meer toestaat. Maar we hebben de laatste momenten gezien bij juryleden dat men strikt de regels naleeft. En vooral rensters die dan heel even langdurig aan een auto hangen. Dan krijg je vervolgens op het einde van de dag of zelfs nog tijdens de koers te horen dat je uit koers genomen bent. Waarbij we mogen zeggen dat het bij de dames altijd iets netter gebeurt dan bij de heren. Ik heb al regelmatig meegemaakt dat bij de heren een renner met een gemiddelde van zo'n 70 km per uur dan langskomt. Als je langs de kant van de weg staat, omdat ze dan vastgeplakt zitten aan de deurklink. Nee. Hotel Valkenburg daar in het midden. En de rest zien we eigenlijk alle ploegen wel een beetje mee in het werk. Want de voorsprong van het drietal rensters is wat een teruglopen, ondanks die valpartij. En dit gaat niet meer lang duren. We zien linksboven 48 seconden staan. Beeld kan altijd een beetje bedriegen. Maar dit zijn 48 hele snelle tellen. En ze weten het ook. Moedige poging van het drietal. Amalia Lutro uit Noorwegen. De Française Margot Vignier. En dan natuurlijk onze Nederlandse, want dat mogen we toch wel zeggen, onze Nederlandse Femke de Vries, die in ieder geval zich daar heeft laten zien. De Vries, die overigens nog geen contract heeft voor volgend jaar. En natuurlijk, dit soort koersen zijn ook de koersen waar je mee in de kijker kunt rijden bij andere ploegen.
Mocht je nog geen ploeg hebben, mocht je nog niet vast liggen, mocht je nog een switch willen maken. En zeker dat soort rensters is dat leuk. De toprensters liggen allemaal vast. En we hebben toch wel heel wat toprensters hier, terwijl nog steeds dames terugkeren. In de start van het peloton wordt er even wat afgegeven bij de wedstrijdleiding. Want het is echt een heel goed deelnemersveld wat we hier in deze CIMAC Ladies Tour hebben. Lotte Kopecky hadden we al genoemd. Lorena Wiebes, Demi Vollering. De winnares van de Tour de France rijdt ook mee. Annemiek van Vleuten die afscheid neemt. Floortje Makai hebben we erbij zitten. Sabrina Stultjens. Onze Limburgse troef van Liv Racing. Letitia Paternoster die nu achterop rijdt. Het zijn toch maar zomaar wat namen. En niet te vergeten in het geel vandaag. In ieder geval nog stevig om de schouders is dat Charlotte Kool. Wat zijn dan nog de etappes die we voor de rest van de week hebben staan? Gisteren de proloog in Ede, vandaag aankomst in Gennep. Morgen hebben we een tijdrit. Dan maken we een uitstapje naar België. Dan gaan we naar Leuven. Waar, naar mijn gevoel, een iets wat korte tijdrit verreden wordt. 7,1 kilometer. Daar maken ze dus geen grote verschillen. En dan hebben we op 8 september opstaan Emmeloord, Lelystad. Vrijdag is dat de op 1 na langste rit. 149 kilometer. En dan zaterdag, dan zou ik zeker zeggen, wederom via ditzelfde kanaal, via YouTube van 1 Limburg of via Facebook 1 Limburg inschakelen. Want dan staat de Koninginnenrit op Valkenburg. Vertrek en aankomst op de Kouberg. Misschien ook leuk als wielerliefhebber om daar te gaan kijken in de middag. Ze vertrekken rond 1 uur in Valkenburg. En de finish zal daar zijn rond 4 uur 's middags. Dan mocht je geen tijd hebben om er naartoe te gaan. Gewoon hier naar 1 Limburg kijken. En dan zondag de allerlaatste rit. En dus meteen de langste rit. Arnhem. Anneke Dijkstra. Ook van GT Crush Team. Ook zijn renster die zich leuk in de kijker kan rijden hier in dit soort koersen. En niet te vergeten, dus een World Tour koers. Dat betekent dus ook dat er veel punten zijn te verdienen voor het klassement van de World Tour. En we hebben toch wel een beetje echt de top 4 van dat World Tour klassement hier aan de start staan. Vollering staat op plek nummer 1. Natuurlijk na die winst in de Tour. En ook een aantal andere topkoersen. Lorena Wiebes, nummer 2. Annemiek van Vleuten staat op 3. En Lotte Kopecky is 4. Dus echt de wereldtop. De top 4 is hier aanwezig. En de rest ook heel veel rensters uit de eerste 20 rensters van de wereldranglijst rijden hier. Dat betekent dus dat die CIMAC Ladies Tour qua organisatie en qua deelnemersveld, en dan mogen we Thijs Rondhuis toch wel een compliment maken. Hij als organisator en aanjager van deze etappekoers. Hij is een groot gedeelte van het jaar hiermee bezig om een mooi schema, mooie steden binnen te halen, sponsoren binnen te halen, mensen enthousiast te maken, zorgen voor mooie televisieuitzendingen. Dank u Thijs namens de wielerliefhebbers dat jij dit voor de mensen die de wielersport een warm hart toedragen. Ik spaar bidons. Ah, dat is toch leuk hè? Ja, heeft hij er eentje? Dat is natuurlijk nog maar de vraag. Kijk, een beetje somber. Hij kijkt tegen de zon. Ik spaar bidons, mooi. Ja, en zo begint het. Hebben veel. Ik weet niet hoe het bij u thuis zit. Ik kom regelmatig bij grote koersen. En ik neem regelmatig ook wel eens een bidon mee. Die geef ik dan bij ons, of bekenden, of kinderen, of jongeren. Deel ik die bidons dan uit en dat vind ik dan altijd leuk. Ik bewaar er zelf wel altijd een paar. Gewoon als ik zelf een keertje ga fietsen of ik ga op de spinningles, dan heb ik zo'n bidon bij me. En het komt ook voor dat ik hem daarna afgeef. Omdat mensen het gewoon heel erg leuk vinden dat ze een bidon dan hebben ontvangen van een van die professionele ploegen.
Zo zijn er ook mensen die sparen truitjes. En zo zijn er ook mensen die sparen rugnummers van de rensters. En zo zijn er altijd mensen die hebben na een loop van jaren een enorme verzameling van de wielerspullen bij elkaar van bekende renners en rensters. De 3 nog steeds op kop, worden nog niet gegrepen door het peloton. Dus straks hadden ze allemaal in 1 shot zitten. En dachten als er even gas wordt gegeven, dan is het de hele groep bij elkaar. Maar men wacht nog even. Daar zien we een aantal mensen staan die foto's maken. In dit geval van de kopgroep. Het geeft ons gelegenheid om deze renster van Uno X iets beter te duiden. 23 jaar oud is Amélie Lutro. En rijdt al voor het 2e jaar bij deze formatie van Uno X. Die ook in het mannenpeloton een fantastische entree hebben gemaakt. Alle 2 op World Tour niveau. Zowel de dames als de herenploeg. En Lutro is pas 23 jaar. In tegenstelling tot een aantal andere zeer ervaren rensters heeft zij echter nog geen overwinningen op haar naam staan. En ze had natuurlijk hoop vandaag de eerste overwinning te pakken. En als we het over Uno X hebben, dan hebben we het ook een beetje over nationale kampioenen. Want Uno X zijn zeer herkenbare truien van die ploeg. In dat geel met oranje, daar zien we ze links op zitten. En we zien ook meteen daar de Noorse kampioenstrui zitten. Ze hebben maar liefst 3 nationale kampioenen in die ploeg. Uit Finland is dat de nationale kampioen Arttu Salo. Dan hebben we de Noorse kampioen die we daar in het midden zien rijden. Dat is Susanne Andersen. En dan hebben we ook nog de Deense kampioen in die ploeg rijden. En dat is Rebecca Körner. Maar wel allemaal mooi, toch een beetje in die kleuren van die ploeg. En ook altijd herkenbaar aan de gele helmen. En in het midden van het beeld zien we ook rensters rijden van de ploeg. Die is halverwege in het jaar een verandering heeft gehad. Terwijl er pech weer achterin is, wordt veel assistentie gevraagd. En dat was dan de ploeg van Lidl Trek met die verandering van shirtjes. Maar daar horen we straks meer als we hopelijk een van die rensters dan in beeld hebben. De rust is wedergekeerd. Ode Brianik wil assistentie. En hier zien we de ploeggenoten van Van Vleuten. Floortje Mackay. Die ook heel veel traint met Van Vleuten in Spanje. Hij is regelmatig daaraf. En vormt zo een koppel. En ja, zij zal dus in ieder geval die Spaanse trainingsstages een nieuwe trainingsmaatje moeten gaan zoeken. Maar goed, ze hebben er genoeg. Ze rijden ook samen. Ook vaak gaat dat door de ploegen heen. Kalp is bijvoorbeeld zo'n bekende plaats waar veel trainingsstages in het voorjaar worden gelegd. En ook halverwege het jaar Kalp. Een paar dagen geleden is daar Vuelta nog aangekomen. En Lia Lind Teutenberg achterin. Heeft het warm. En dat is ook logisch, want vandaag tikt de thermometer in Limburg de 31 graden aan. Dat is gevaarlijk. Die paaltjes aan de linkerkant als je er doorheen gaat. Dat gaat gelukkig goed. We zien nog redelijk veel publiek langs de kant van de weg staan. Mensen die natuurlijk de koers volgen, van plek naar plek steken. En achterin moet er gewerkt worden. Floortje Mackay schuift in. Julie Sap achterin. En hier zien we dat moment nog. Hoe die bocht wordt aangesneden. En waar een paar rensters op het laatste moment de andere kant van de vluchtheuvel kiezen
En dan is het goed opletten bij het uitrijden van Ottersum. En zo te zien van achteruit is het peloton weer compleet en zijn de rensters die zo straks slachtoffer waren van die valpartij weer kunnen aansluiten. Gemiddelde tot nu toe vandaag bijna 40 km per uur. 39,9 om precies te zijn krijgen we zojuist door van Radio Tour. En daar wordt misgegrepen met een bidon, maar gelukkig staat er een tweede verzorger van SD Works om daar die bidon aan te geven. Moet veel gedronken worden vanwege de temperaturen. Julie Sap achterin nog steeds van Lotto Destiny. En nu in allerlaatste positie zien we daar Lourdes Oyabidi. Afgewisseld door Van Vleuten, die ook een bidon heeft ontvangen. 3 bidons, 2 op de fiets, 1 in de mond. En zo schuift de 40-jarige groot kampioen, wat dat mogen we wel zeggen, weer aan. Ja, wat heeft hij niet gewonnen van Vleuten? De Giro d'Italia. Gewonnen 4 keer. Algemeen klassement. 2 keer wereldkampioen. 2022 en in 2019. De Vuelta. 3 keer achter elkaar. Ronde van Vlaanderen. Klassiekers. Deze Ladies Tour heeft ze ook 2 maal gewonnen. Toen nog onder de naam Bulls Ladies Tour. En dan moeten we wel teruggaan naar de jaren 2018, 2017. Strade Bianche. Luik-Bastenaken-Luik. En La Course. En dat was toen de tijd dat er nog geen officiële Tour de France voor vrouwen was. En dan was het een eendaagse wedstrijd op het parcours waar de mannen ook reden. Ook die wedstrijd heeft ze 2 keer gewonnen. 2018 en 2017. En in beide gevallen waren het zware bergetappes die uit het schema van de mannen waren genomen. Om daar dan te eindigen. En dan vergeten we nog even, gemakshalve, het feit dat zij 2 keer wereldkampioen is geweest op de tijdrit. Chapeau, Annemiek. We hebben van je genoten. En ook de komende dagen gaan we zeker nog van jou genieten. Want dat heeft ze aangekondigd. Ik ben hier niet om achteraan mee te rijden. Dat gebeurt nu wel natuurlijk even. De etappes van zaterdag en zondag. Dan zien we Van Vleuten aan de andere kant van het peloton. Voorin volop strijdend. Voor misschien wel weer een derde eindzege hier in deze Bulls. Nee, ja, Bulls Ladies Tours was het. Maar in dit geval de CIMAC Ladies Tours. Laten we zeggen in deze Ronde van Nederland dan. In het wit. En dat betekent beste in het jongere klassement. Nee, dat is niet. Excuses daarvoor. Het is de Nieuw-Zeelandse kampioen. Ellie Wollaston. Ja, dan ben ik u natuurlijk ook schuldig wie er in de witte trui rijdt. En dat is Maaike van Duin. Die stond na de tijdrit van gisteren het beste geclasseerd als jongere. En zij rijdt in de witte trui van de provincie Gelderland. En die leek een beetje op die Nieuw-Zeelandse trui. En nog steeds die voorsprong voor het drietal. Peloton lijkt geen haast te maken om dit drietal te pakken. Ja, waar blijven ze dan nu? Denk onze Noorse renster.
Wees gerust, ze komen eraan. Maar ze laten jullie nog even spartelen. Aan de linkerkant zien wij een supporter staan van een dameswielrennen. Dat is een Fransman. Hij woont in Limburg, de buurt van Valkenburg. En hij is helemaal gek van wielrennen. Hij is altijd verkleed als kip. Hij nodigt de Fransen aan, maar ook alle andere renners. Hij kent ook, laat ik zo zeggen, 90% van het peloton bij naam. En het peloton kent hem ook. Hij is altijd goed herkenbaar en zijn geluid. Kijken of we hem hier ook nog in beeld krijgen. Dan zou hij dus nu aan de rechterkant moeten staan dadelijk. Kijken of we hem ook horen. Daar staat hij rechts. Allee, allee. Meer tekst heeft hij voorlopig niet. En op zijn fiets rijdt hij dan. Even mountainbike. Hij gaat nu dat pak uittrekken. Dat doet hij in een tasje. En dan rijdt hij naar het volgende punt waar hij dat pak weer aantrekt. En dan moet hij het een beetje opblazen. Hij heeft daar zo'n luchtpompje bij. En dan is hij een hele grote dikke vette kip. En dan gaat hij daar de rensters aanmoedigen. Alle dameskoersen die hij maar kan volgen, daar is hij bij. Leuke jongen. En dat is mooi, want het dameswielrennen heeft natuurlijk dat soort supporters nodig. En die aanmoediging kan deze kopgroep ook nog wel een beetje gebruiken. Want ja, wat doen we nou, hè? 24 seconden, het wordt steeds minder. Blijven we doorrijden? Wachten we tot? Dit zou wel het moment kunnen zijn voor een renster die zich in het peloton heel erg goed voelt om dit als springplank te gebruiken. Maar dan moet je een solo gaan rijden van meer dan 40 kilometer. Het zou bijvoorbeeld iets kunnen zijn voor een Lucinda Brandt van Little Trek. Die hebben we nog niet echt gezien. Dat is wel zo'n renster die aan zo'n poging zou kunnen beginnen. Of bijvoorbeeld aan een Shirin van Anrooy. Ook die hebben we nog niet echt voorin gezien. Shirin van Anrooy. Ook iemand voor de komende dagen zeer zeker rekening mee houden met de Zeeuwse Tour de l'Avenir gewonnen. Toch altijd een beetje de toekomstronde van Frankrijk. En ondertussen kunnen we genieten van de omgeving, deze 3 rensters. Ik wil alleen even herstellen. Ik heb ze straks gezegd op de pagina's van 1 Limburg te zien. Er is heel veel op te zien, vooral het nieuws. Maar deze uitzending loopt via L1. Onze 2 bedrijven onder 1 dak. 1 Limburg voor het nieuws, L1 voor de uitzendingen. En soms gecombineerd. In dit geval is L1 de wielerzender voor u. En ook zaterdag natuurlijk te volgen via de kanalen van L1. Bij deze is dat hersteld. Maar u als wielerliefhebber zal dat ongetwijfeld begrepen hebben. En we zien Sandra Alonso in beeld. Revatering voor de kopgroep. En zo dadelijk ook revatering voor het peloton. Met nog 40 kilometer te gaan. Kijken wie allemaal een bidon. Ja, het zijn voornamelijk. Ja, dat gaat niet goed, hè. Dat is nog een beetje. Ja, je moet iets ver terugnemen. De snelheid ligt vrij hoog. Het is ook niet gemakkelijk om dat te doen. Jelena Eric zien we daar rijden. Kampioen van Servië. In de Servische kampioenstrui. En hier zien we dat Lourdes Oyabide nog even wat te pakken heeft.
Hier gaan we dat moment nog eens terugzien waarop die bidons gepakt. Dat is gevaarlijk altijd. Ik heb er al regelmatig ongelukken zien gebeuren. Ze zijn namelijk op het letten, waar staat die verzorger? Dan proberen ze aan te pakken. Dan heb je vaak nog maar één hand aan het stuur. Dan ben je niet in het kijken. En als je dan met je voorwiel over zo'n bidon heen gaat, kan dat heel gevaarlijk zijn. Als het goed is, ploft hij uit elkaar. Het dopje zit vrij los. Dan gaat ineens de inhoud eruit. Dan gaat het goed. Als je het niet gezien hebt, het stuur niet goed vast zit, kan dat wel eens lelijke valpartijen opleveren. Nou ja, dan hebben we nog één renster. Daar heb ik nog niet al te gek veel over verteld in deze kopgroep. En dat is Margot Vigier. Rijdend voor Life Plus. Reed in het verleden voor de ploeg die tegenwoordig niet meer bestaat. En dat was toch wel de World Tour ploeg van Valkar. Er kwamen toch wel heel veel goede rensters vandaan. Daar heeft ze 3 jaar gereden. Maar uiteindelijk is ze, die ploeg is opgeheven. Die is er niet meer. 28 jaar ervaren renster, nu op kop van deze groep. Maar ook zij is geen veelwinnares. Maar wel iemand die het klassieke werk niet schuwt. Regelmatig top 10 en top 20 gereden in bijvoorbeeld wedstrijden als Le Samin. Dit jaar zelfs nog 7e geworden. Parijs-Roubaix dit jaar ook gereden. We zien ze daar rechts rijden. Ze drinkt nu. De Française. 14e. Nokere koersen. 13e. En vooral de laatste 2 seizoenen heeft ze veelvuldig van zich laten horen. Een goede ronde van Vlaanderen gereden dit jaar hier. De Française. Maar ook zij heeft nog geen ploeg voor volgend seizoen. Dat zal ook een van de redenen zijn waarom ze vandaag positief hier in de aandacht wil rijden. Werd 43ste in de proloog. Maar goed, dat is dan niet haar specialiteit. Zij houdt meer van het klassieke werk. Lutro rustig in het laatste wiel. En haar beste resultaat is ze al van enige tijd geleden. Tweede plaats in de ronde van Dubai. Maar dan moeten we toch wel teruggaan tot 2020. Toen werd zij tweede. Toen werd ze daar in het Midden-Oosten verslagen door de toentertijd voor Dolcini rijdende Nicole Steigenga. Altijd leuk om daar in de zandbak te rijden. Natuurlijk ook mooi. Neem je altijd mee als ervaring. Ik kan zeggen, ik heb in Dubai in de hitte, misschien een beetje vergelijkbaar met de hitte van vandaag, gereden. En we rijden Middelaar binnen. Gennep, al jaren vaste klant voor betreft het routeschema van de Cyclades Tour. Dat is natuurlijk altijd mooi. Dat dat soort gemeentes er altijd zijn die graag het peloton verwelkomen. En ook andersom, hè. De Cyclades Tour komt heel graag in Limburg. Natuurlijk vanwege de heuvelzone, maar ook vanwege de andere etappes. En tijdens de Limburgse etappes wordt zelfs een van de leiderstruien door Cycling Limburg gesponsord. Die dragen dan hun steentje bij. En dat natuurlijk allemaal ter promotie van het Limburgse wielrennen in dit geval. Is dat een nationaal belang. Een rondje om de kerk. Ook voor Lorena Wiebes nu in laatste positie.
En in de wielrennerij wordt met dat begrip rondje om de kerk vaak een criterium bedoeld. Maar dat is in dit geval natuurlijk niet. Wiebes, zo te gezien met een aantal bidons onder de trui, gaat dan voorin de kopvrouwen van drank voorzien. Ja, daar zien we ze achterin. En ook dat is Lorene Wiebes niets te groot om te werken voor, we mogen wel zeggen, de beste ploeg ter wereld. Team SD Works. Limburgse ploeg moet ik erbij zeggen. Regelmatig zijn er mensen die vragen van, hoezo Limburgse ploeg? Nou, heel eenvoudig. De licentie van SD Works. Oorsprong natuurlijk Limburgs, want toen was het dat heet Boels Dolmans. Maar de licentie van deze ploeg SD Works ligt in Maastricht. Want daar woont namelijk team-eigenaar Erwin Jansen. Jansen ook altijd betrokken in het verleden bij de ploeg. Toen het nog Dolmans was. Boels Dolmans. En zo uiteindelijk team SD Works geworden. Iets minder aandeel van Limburgse rensters. Maar goed, dat komt misschien nog. Een aantal goede, succesvolle en talentvolle Limburgse rensters. Maar die liggen voorlopig bij andere ploegen onder contract. Hier achterin, met het bidonnetjes lekker achterin. Het tasje. Julie Sap. Ja, Julie Sap zien we dat toch al lang rijden. Moet toch eens naar voren steken om die bidons af te leveren. Het dijkje op. En aan de andere kant weer naar beneden. Met nog 34 kilometer te gaan. Met Amélie Lutro. Die voordat ze aan deze CIMAC Ladies Tour begon, de ronde van Scandinavië in de benen had. Margot Vigier reed de grote prijs Berens in België. En Femke de Vries, die reed de Egmond Cycling Race. Ja, dat zijn de internationale verhoudingen in de kopgroep. Eén ding hebben ze dan wel gemeen. De 3 rensters en alle 3 verschillende koersen die ze reden behaalden ze geen topklassering. Dan krijgen we nog even een berichtje door. Uit het Belgische kamp van Lotto Destiny. Hun rijdster Christina Burlova heeft dit seizoen 2500 racekilometers op dit moment achter de wielen. Koerskilometers moeten we zeggen, hè? Niet trainingskilometers. Maar 2500 koerskilometers heeft ze gereden zojuist. De een heeft veel kilometers nodig, de ander niet zoveel. En hier zien we de gevolgen van een valpartij. Zo straks bij Mout Oudeman. Zien we niet zo vaak opgesteld staan bij Jumbo-Visma. Dat is ook logisch. Jumbo-Visma is natuurlijk een hele goede ploeg. Ja, en in de topkoersen worden vaak in het voorjaar andere rensters uitgezet. Ja, nu op het einde van het seizoen moet die ploeg het doen zonder Marianne Vos. Marianne Vos is geopereerd aan een beknelde, en houd mij te goed, ik dacht liesslagader. Een veel voorkomende wielerblessure. En daardoor krijg je bij inspanning tinteling in je been, in je voet. En dat hopen ze dan met zo'n operatie te verhelpen. Marianne Vos bezig aan een revalidatieproces. En dat kan ze wel hoor. Weet dat precies goed in te delen. En dat biedt dan bijvoorbeeld inderdaad rensters bij Team Jumbo-Visma als een
Maud Oudeman kans om te rijden. Maar ook bijvoorbeeld de Nienke Veenhoven staat opgesteld binnen de ploeg. Carlijn Swinkels is dan wel een renster die meer van grote koersen rijdt. Maar ja, weet niet, dit is toch World Tour. Toch goed niveau. En achter in het peloton gaat het rustig, maar blijft het opletten. Je hebt rensters die graag in het midden rijden. Dan zit je altijd goed een beetje uit de wind. Maar je ziet er ook bijvoorbeeld aan Maud Oudeman. Die rijdt een beetje rechts. En kijkt dan steeds langs het peloton door. Wat er gaat gebeuren, of er wat is. En heeft dan altijd iets meer kans om uit te wijken. Als je in het middenpeloton zit en er gebeurt iets. Heb je totaal geen schijn van kans om uit te wijken. Je ziet iets links of rechts buiten. Zou je mogelijk nog aan de buitenkant van de weg kunnen uitwijken. In dit geval levert het dan wel een heg op met de dorens. Het laatste hapje. En rechts zien we de jury zitten. John Teheu voorop de motor. Limburgse jurylid. Met Patrick Knobe die achterop zit. Teheu uit Bocholt, Knobe uit Maasbracht houden de situatie in de gaten. Vanaf de motor. Veel hoeven ze niet te doen, voorlopig. En ook deze twee Limburgse juryleden op weg naar huis, dat kunnen we niet zeggen. Ze hebben natuurlijk nog de etappes in Leuven en Gelderland. Maar wel voor hun in ieder geval bekend terrein. Alhoewel die mannen natuurlijk op alle terreinen in Nederland bekend zijn. Ja, hij spaart nog steeds bidons, ja. Ja, kijk, dat is het echte. Ja, die meneer heeft een bidon. Kijk eens hoe blij die is. Ja, maar van wie is die nou? Ja, die hoef ik niet. Ik wil die van Wiebes hebben. Nee joh. Goed joh. Ja, misschien komen er inderdaad... Ja! Daar ligt hij dan. Hij is kieskeurig. Leuk. De kleine Lourdes Oyabidi achter in het peloton. Waarbij het peloton weer heel even in de remmen moet knijpen vanwege die wegversmalling. Het zijn er veel wegversmallingen. Dan moet er toch af en toe wel stevig in de beugel gegaan worden om dat bij te houden. Ook door Sandra Alonso hier een laatste positie. De Spaanse. Wel, de motards gaan opschuiven. Is het in laatste positie nu links de Nieuw-Zeelandse kampioen. In het witte tenue. En hier eigenlijk toch al vrij lang achterin een aantal rensters van Lotto Destiny. De conditie is nog goed van deze rensters. We zien het steeds behendig even uit het zadel komen. Op het moment dat de fiets over een verkeersheuvel gaat, even die fiets laten lopen. Die fiets blijft het werk doen. En jezelf als schokdemper laten fungeren. En nog steeds de kop van de wedstrijd. Maar we zien dat het verschil altijd een kleine halve minuut is. En waar het lijkt alsof deze rit toch de vooraf aangekondigde sprint gaat worden. Maar niets is zo veranderlijk als het weer en de koers.
Terwijl er een aantal rensters van Canyon SRAM nou achter even op de pedalen gaan staan om dat gat te dichten. Canyon SRAM, onder andere met Maaike van der Duin. Katarzyna Niewiadoma. Die zich mooi op het podium reed in de Tour. Wordt nu even omgekeken. Ja, en nou is het nog maar luttele meters tot de kopgroep gegrepen is. De renster van Canyon SRAM was het even zat. En we rijden het gat dicht. Vlak voor deze ravitiering. Er staan veel verzorgers onderweg. En nu aan de rechterkant een renster van UAE die het gat definitief dichtrijdt. En nu is het hele spel weer op de wagen. Met nog 28 kilometer te gaan. Wordt er gas gegeven, gaat het hier op het lint. Er wordt gekeken wie kan er volgen, wie zit er nog mee. En die renster van UAE heeft er wel zin in, maar ze krijgt geen gat. Ze ziet meteen, als ze omkijkt, een renster van SD Works. Achter zich zitten Micha Bredewold volgens mij. En nu beginnen we toch hier en daar de grotere ploegen naar voren te komen. Daar is het een aanval. Een aanval van Shirin van Anrooy rechts. Of is dat Lucinda Brandt? Beide met de paardenstaart. Aan de houding denk ik dat het Van Anrooy is. Van Anrooy, die natuurlijk in vorm is. Winnares van de Tour de l'Avenir. En nu begint het hard te gaan. Peloton op het lint. Rijden we hier de bomenrij in. En zijn we terechtgekomen in deze eerste rittenlijn in de finale. We tellen even die proloog niet mee. Van iets meer dan 2 kilometer. Laten we zeggen opwarmertje. We zoeken even ook naar de gele trui. De gele trui van Charlotte Kool. Die kan ik even niet ontwaren. We zien er zelfs links iemand tussen die bomenrij rijden. Maar dat is een toerfietser. Ah, nou ja. We zien wel het groen van Rianne Marcus daar in het midden. Van Team Jumbo-Visma. Zij rijdt in de groene trui van het puntenklassement. Ook die trui is voor Kool. Maar Kool kan hier misschien 2 truien tegelijk aandaan. Dus is die trui doorgeschoven naar Rianne Marcus. Voormalig Nederlands kampioen op de weg. Maar ook zij rijdt altijd goed in Limburg. Vorig jaar won zij bijvoorbeeld de etappe in en rondom Landgraaf. Parkhotel Valkenburg laat zich zien. Het Liekenooien. Moeilijk te herkennen. Of... En links zie ik de gele trui. Ik zie de gele trui van Kool. Kool rijden voor Team DSM. Die zo onder andere zich heeft opgeworpen. Nou, heeft opgeworpen. En hier is een tussensprintje. Van de bergprijs. Maar die zou iets eerder hebben moeten liggen. Maar die rijden ze misschien 2 keer. We zullen het straks door gaan krijgen. Want het is het klimmetje van de Mokerheide. Waar ze zojuist aankwamen. En hier zien we nog een keer die sprint. En het is de renster van Parkhotel Valkenburg die daar als eerste doorkomt. Bij die tussensprint. En daar pakt zij dan belangrijke punten. Althans,
voor de bergtrui. En zo gaat straks de bolletjestrui ook uitgereikt worden. Bolletjestrui die nu in bezit was van Anna Henderson. Althans, die hadden ze gegeven voorin. En nu begint het achterin toch hier en daar een beetje pijn te doen. Wederom aanval links van de ploeg van Lidl Trek. En ditmaal wel een succesvolle aanval. Althans, wat betreft de eerste weters Lucinda Brandt. Rianne Marcus in de achtervolging. Wel natuurlijk ook mee. En dan hebben we het nu toch wel over rensters Lucinda Brandt die voor een dagsucces gaat. En zo, dus Rianne Marcus is ook wel iemand die deze ronde zou kunnen winnen. Meerdere belangen beginnen te spelen. Mooie actie van Brandt. De rest zit er weer bij. Marcus pak over. En we zien er ook Lotte Kopecky zitten. Heel rustig ademhalend. En Brandt denkt, dit gaat hem niet worden. En nu weten we dat het hard gaat. Rensters die achterin de rol moeten lossen. Femke de Vries lang voorop gereden. Maar nu even nog 24 kilometer is het afzien. Want ze wil natuurlijk graag in het peloton eindigen. Ze heeft veel krachten verspeeld bij die ontsnapping. Ja, die toch goed weg. 35 kilometer heeft geduurd. Kom op Femke, even bijten. Als het stilvalt, nu kijk, nu is zo'n moment, dan valt het even stil. Moet de Vries kunnen aansluiten en opschuiven. En laat dan andere rensters het werk doen. Want dit ga je niet lang volhouden. En zo ziet de voorkant uit. Mooi gezicht. Koeien die naar het wielrennen kijken. En achterin zien we weer wat rensters aansluiten. En rechts de kampioen van Zweden. Voor Uno X, Finland moet ik zeggen. Ato Salo. Marit van Hoven zien we ook achterin rijden van Parkhotel Valkenburg.
En de Funse heeft weinig tijd om te genieten van het Limburgse landschap. Lorene Wiebes meldt zich ook weer voorin in de Europese kampioenstrui. De witte trui met de Europese strepen. En de ploeg van team SD Works schuwt het werk niet, pakt de verantwoordelijkheid in het peloton. En met onder andere Misha Bredewold zijn we aangekomen op de Brede Weg. En nu is het wachten op een volgende uitval. Wie durft? Wie kan? Wie wil? Wie durft door de grote ploegen heen te rijden? Team DSM zal er alles aan gelegen zijn om het op een sprint aan te laten komen. Dat komt natuurlijk om die leiderstrui te behouden. En dan wordt achterin een assistentie gevraagd. Peloton breed uitgewaaid over de weg. Mooi bochtig stuk wat we hier rijden. De motor moet snelheid maken, omdat voorin het peloton ook snelheid wordt gemaakt in die afdaling. En dat geeft achterin mensen weer de gelegenheid om terug te komen.
20 kilometer te gaan. Lopen in ieder geval in deze finale mooie brede wegen. En er wordt nog de laatste 20 kilometer even gebruik gemaakt van een van de laatste kansen om een bidon te pakken. Dat is gevaarlijk, die bidon valt daar. Ja, meteen doorgevende communicatie. Ik heb geen bidon te pakken gekregen. En de hoop dat een ploeggenoot er wel eentje heeft of twee. Het is ook niet makkelijk op deze snelheid, maar ja. Ze grijpt mis. En nu denkt ze, oei. Maar het gaat allemaal goed. Het lijkt voorlopig richting een massasprint te gaan. En Charlotte Kool kent de aankomst goed. In 2022 won ze namelijk hier ook al. 2021 was er een tijdrit in Gennep. Merlin Reusser won toen. En ook Lorene Wiebes heeft al een keertje hier in Gennep gewonnen. En dat zijn in ieder geval Wiebes en Kool dadelijk, denk ik, als het op een sprint nog aankomen, wel de twee rensters die we kort gaan zien eindigen. Wout Oudeman. Hij rijdt goed vandaag in beeld. En daar komt Shirin van Anrooy voorbij geschoven aan de linkerzijde. Beetje Limburgse ook wel van Anrooy. Ze traint veel hier. Waarbij we ook trouwens het rode fot zien hangen. Maar dat geldt nu nog niet. Dat is pas over het laatste stukje. We gaan nu zo meteen aan dat rondje beginnen van 16 kilometer. Thans, dat is de laatste ronde. Shirin van Anrooy is een huis aan het zoeken in Limburg. Heeft een Limburgse vriend. Wielrenner Luc Herben. Die rijdt voor de ploeg van A-blok. Continentale wielerploeg. Ja, en dit wordt de skybox, de VIP-loge, het ereterras. Juist op het goede moment die stoel neerzetten. En dan zit uw eerste rij voor de laatste finale lus rondom Gennep. En ondertussen zien we dat de sprint
treintjes zich aan het vormen zijn. Rechts zien we het treintje komen. Van de ploeg van AG Insurance. Terwijl de hond even moet uitkijken. Die steekt net zijn snuit naar voren rechts, maar hij had het goed in de gaten. Hond en naar het wielrennen gaan kijken. Het is niet altijd een ideale combinatie, maar deze hond was goed opgevoed. En laat het peloton rustig passeren. Ondertussen zien we vaste camera. Straks handig voor de sprint. En dan zien we dan toch hier even een uitvalspoging. En er zit een heel klein bochtje in die sprint. Dat zullen de rensters ongetwijfeld hebben gezien. De goede sprinters weten dat je dus straks met die sprint aan de rechterkant moet zitten. Om mogelijk in die laatste klik het voordeel te kunnen hebben. Als je daar links buiten zit, maak je meer meters. Een aanval. Weet even nog niet wie. Wachten het even af. Met het nummer 153 is dat een hele mooie aanval van weer Femke de Vries. Ah, dat is mooi, Femke. Dat had ik niet verwacht. Nou, laat ik even vooropstellen. Want zo straks hong Femke nog achteraan het peloton. En nu een aanval van de Vries opnieuw. Ah, dat toont ze wel echt karakter mee, hoor. In de aanval zitten. Op kop rijden, teruggepakt worden. En op het moment dat het peloton stilvalt, weer opnieuw op zoek naar die tweede adem. En het lukt daar. Maar het is nog ver. Dit zou eigenlijk een aanval moeten zijn geweest voor de laatste 2 kilometer. Maar ze probeert het. Nou, als ik nu nog ploegleider was, als ik ploegleider zou zijn en ik zou een plekje vrij hebben in mijn ploeg. Ik wist dat de Vries geen contract had voor het volgend jaar. Zou ik eens even informeren. Maar goed. Het zal ongetwijfeld niet aan Dovermans oren gericht zijn. Het gat zal een seconde of 10 zijn. Meer is het niet. En dan is natuurlijk de vraag wie van de ploegen gaat haar dan weer terughalen. In ieder geval niet met het nummer 13 Jelena Eric. Servisch kampioen. Ploeggenoten van Van Vleuten. Zit achterin samen met oude Pjanic. Die zit links. Pas van de rug. Even wat rek- en strekoefeningen. En op kop nog altijd Femke de Vries. En het gat wordt iets groter. Niet veel. Het is nog ver. Met 14,5 kilometer te gaan. Achterin wordt er nog geen aanstalten gemaakt om uiteindelijk het werk te gaan opknappen. Dat moet dan van de sprintersploegen komen. Van team DSM. Voor Charlotte Kool. Misschien van Lidl Trek voor Elisa Balsamo.
natuurlijk SD Works met Lorena Wiebes. Maar vlak ook bijvoorbeeld de Belgische Julie de Wilde niet uit van Phoenix de Koning. Dat zijn rensters om in die laatste kilometer, laatste meters rekening mee te houden. We hadden het zojuist gezien. Die laatste stuk gaat vrij lang rechtdoor. Dan geeft die rotonde. Dan gaat het lang door. De laatste 2,5 kilometer. En dan heel even vlak voor de streep. Die knik naar rechts. Daar moet je dus rechts zitten. Wie daar over de linkerkant van de weg komt, maakt het zichzelf lastig. Tenzij je natuurlijk heel erg sterk bent. Zo sterk misschien wel als Femke de Vries zich voelt. We zien het aan de vorm van het peloton dat het niet al te hard gaat. Het is een beetje pokeren. 13 kilometer nog. En hier achterin vinden ze het prima, vooral van de ploegen. En rensters die blij zijn dat ze nog altijd in dit peloton zitten. En voorin is het zaak om te controleren. De Vries niet te ver laten wegrijden. En dan straks het tempo verhogen. En de ideale situatie is de Vries op 600 meter van de streep pakken. Maar wie durft dat dan? Gaat nog een beetje berg op, berg af. Ook in dat laatste rondje. En dat doet pijn. In een rit van totaal 139 kilometer lang. 12:30 zijn ze vertrokken vanuit Gennep, vanaf de markt. En nu wegen voor Femke de Vries de laatste loodjes het zwaarst. Niet te kort achter de motor laten. Doet de motor prima. Je houdt in. Geeft met een handgebaar aan waar de Vries er langs moet. En dan kan het shot van achteren gepakt worden. Vele discussies gehad over tussen wielervolgers met wielrenners. Hoeveel voordeel heb je dan van die motor die naast je rijdt? Hoeveel voordeel heb je als je erachter rijdt, als je op een paar meter rijdt? Wetenschappelijk onderzoek geweest in windtunnels. Conclusie, je hebt altijd voordeel. Zelfs nog, en dat hebben ze bewezen, als er bijvoorbeeld een ploegleidersauto die heel veel fietsen erop staan, die rijdt vlak achter een renner. Dat hebben ze bij het team Jumbo-Visma zelf uitgemeten. Vandaar ook dat bij sommige grote rondes, tijdritten, die auto helemaal vol staat met fietsen. Je krijgt dan een bepaalde windstuwing naar voren als je erachter rijdt. En dan bedoel ik dus tijdrijder ervoor, ploegleidersauto achter de tijdrijder. Je kunt het altijd zelf thuis uitproberen, misschien met uw vrouw, vriendin, buurvrouw, buurman. De fiets. En dan zeg je, rij je heel kort achter mij.
En dan gewoon toeteren, hè. Dat gaat vanzelf sneller. De Vries. Nog goed van geest, want ze drinkt nog. De laatste 10 kilometer. Achterstand van de Vries gisteren in de tijdrit. Proloog. Korte tijdrit. 28 seconden. Werd ermee 105e. Maar dat wist ze. Daar kon ze geen potten breken. Dit zijn de etappes voor haar. Dit zijn de momenten voor haar. En we rempelen nog aan toe. Die voorsprong wordt groter. We zien nog geen tijdsverschillen in beeld. Maar wat zal het zijn? Een seconde of 12 schat ik wel. Mag in ieder geval nog niets achter zitten. Geen ploegleidersauto. Geen neutrale wagen. Mooie balans heeft ze. En een goede cadans. Hoofd naar voren. En toch kijken waar de weg loopt. We kunnen stellen dat ze goed getraind heeft voor deze ronde. ...22 augustus reed ze haar laatste wedstrijd, zoals al genoemd. De Egmond Cycling Race. België heeft ze nog een wedstrijd in Oetingen gereden. Maar nu, helaas, het kaarsje bij de Vries gaat langzaam uit. Maar ze mag tevreden zijn. Ze mag vanavond in het hotel een extra bordje eten, want dat heeft ze nodig. Veel energie. We zien daar nog steeds de gele trui links in goede positie van Kool. Ze wil natuurlijk die trui behouden. Het zou ook moeten lukken als er op een sprint aankomt. Zeker ook wat betreft de bonificaties die er verdienen zijn. Algemeen klassement. Staat Rianne Marcus op 4 seconden achterstand. Kopecky ook op 4 seconden. Kan dus zomaar een bonificatiespel gaan worden. Maar in eerste instantie gaat het uiteraard hier om ritwinst. Ritwinst en de etappe van Gennep naar Gennep. 139 kilometer lang. De eerste Limburgse etappe in deze CIMAC Ladies Tour. En de reeds aangekondigde sprint wordt steeds in dikkere letters geschreven voor betreft het wielerverslag van vandaag. Nog even een renster van Uno X. Is dit nou een uitvalspoging? Is dit hard op kop rijden? Uno X. Als we daar over een sprinter hebben, dan moet het gaan komen van Amelie Diederiksen. Dat is in principe de snelste. En ze wordt in ieder geval nu via de communicatie doorgegeven hoe die situatie voorin zit. Dus ook Uno X gaat zich melden. Voor het werk op de knappe rondom de sprint. Links zien we 2 rensters van team DSM. Die rijden voor Kool in het geel in 3e positie. Dan zien we nog voorkomen renster van team Jayco. Australische ploeg. Ja, schuif maar in, wordt er nu gezegd bij Uno X. En natuurlijk zien we daar ook rensters van AG Insurance. De Belgische ploeg. Beetje de satellietploeg van Soudal Quickstep. Ze hebben op dit moment niet echt daar een hele snelle renster bij wat betreft. Ja, Maaike Bogaert misschien, de Nederlandse, kan goed aankomen. Meerte Goossens. Maud Rijnbeek, Ilse Pluimers. Het is de vraag welke kaart zij, de Belgische ploeg, vandaag gaat
uitspelen. Het is in ieder geval een volledige ploeg die ze daar aan de rechterkant hebben zitten. Het kan niet ontkend worden dat ze daar goed gegroepeerd zitten. Wat dat betreft hebben die hun huiswerk uitstekend gedaan. Elkaar goed opgezocht. En zo zien we langzamerhand de treintjes vormen. Het treintje van SD Works, nog niet zo goed zichtbaar. Die zitten in het midden. Waarbij we natuurlijk wel moeten zeggen dat die ook niet altijd zichtbaar zijn. Omdat ze ook hier en daar vaak wat kampioenstruien hebben. Lotte Kopecky in de wereldkampioenentrui. Lorene Wiebes in de Europese trui. En Demi Vollering rijdt dan in de nationale driekleur. Die hebben we nog niet echt gezien. De kans is ook groot dat Vollering in de trui als leider van de World Tour moet rijden. Heeft ze al een zegje over gedaan. Zegt ze, zo jammer, ik heb die rood-wit-blauwe trui en ik moet steeds in belangrijke koersen weer een andere trui rijden. Het is wel een probleem in het vrouwenwielrennen, het diverse truien protocol. Gevaarlijke S-sport. Met de kip. Met kop. En iedereen houdt het kopje erbij in die bocht. Nu zien we rechts heel duidelijk de ploeg van SD Works ook aan het groeperen. Uno X naar achteren gedrongen. We zien ook rensters naar voren komen van Liv Racing. Talita de Jong zou daar een belangrijke rol kunnen gaan spelen als vooruitgeschoven pion. Nog 5 kilometer en 300 meter koers. Een aanval. Twee rensters. Bij goede samenwerking kan dat succesvol zijn. En wederom een renster van dat GT Crush team. Samen met iemand van Liv Racing. Lijkt mij Jeanne Korevaar. Van Liv Racing. Ja, nee, nu dan niet gaan roepen. Nee. Quinty Ton met Christina Schweinberger. De Oostenrijkse. En Quinty Ton nu hier op kop. Quinty Ton bezig aan een goed seizoen. Regelmatig voorin te vinden. En de Oostenrijkse van Liv Racing. Althans, dat zijn de namen die we doorkrijgen. Quinty Ton. Bezig aan het tweede seizoen bij Liv Racing. En reed in het verleden voor het GT Crush team.
Een flinke kopbeurt van Schweinberger. 26 jaar. En voormalig kampioen van Oostenrijk. Nee, zegt Ton. Even niet. Met het hoofd schudden. Ja, dat zegt Schweinberger. Dan gaat het niet door. Want ik kan het ook niet alleen. Zo. Strand. Lijkt deze uitvalspoging dan te stranden. Schweinberger blijft voorlopig aan kop rijden. Gaat ook een aardige proloog. 16e. De Oostenrijkse. Betekent dus dat er toch wel power in die benen zit. Maar langzaam, metertje voor metertje, loopt dan die voorsprong terug. Even een goed opletten hier bij die bocht. En onder aanvoering van Little Trek. Die natuurlijk rijden voor Elisa Balsamo. Gaat ook deze poging niet door. En opnieuw gaan zich daarachter de treintjes vormen. Laatste kilometer. Het rode vod hebben we gehad. De sprintvoorbereidingen in volle gang. Links en rechts kijken. Wie zit daar? Wie hebben we daar? En dan is het natuurlijk kijken. Waar zit iedereen? We zien Lorena Wiebes daar rijden. Waar zit de gele trui? De gele trui zit keurig in een uitstekende positie van Kool. Nog weliswaar verscholen achter een aantal rensters. Maar ze heeft nog 1 renster voor zich van haar ploeg. Sprint wordt ingezet aan de linkerkant. Dan is het kijken. Kopecky kijkt. Kopecky is ook aan het kijken. Wie zit er achter mij? Wie komt daar? Aantal rensters van Uno X komen ook naar voren. Daar gaan de rensters de andere kant uit. En zien wij in de vaste camera dat de sprint wordt opgezet. Kopecky van heel ver. Kijkt achter zich om. Wie zit er nog? En ze ziet daar de gele trui van Kool. Kopecky. Er wordt de kaart van Wiebes gespeeld. Kopecky heeft aangetrokken. Wiebes komt eruit. Is het Balsamo die nog aan de andere kant komt. Wiebes, Kool komt erbij. Balsamo. En wie is het? Het is millimeterwerk. Lorena Wiebes. Of is dat daar Lucinda Brandt? Of Balsamo? Ik denk de Italiaanse. Elisa Balsamo drukte naar mijn gevoel als eerste het wiel over de streep. En Charlotte Kool zat er ook nog heel kort bij. Maar het is natuurlijk even afwachten op de officiële juryuitslag. Hier zien we het nog een keertje komen. Wiebes Balsamo. Ja, het is de Italiaanse Elisa Balsamo. Die als eerste daar over de streep gaat. Lorena Wiebes tweede. En rechts zien we daar zit Kool. Goed afgerond. Kopt Wiebes dan net iets te vroeg op kop? Nee, dat kunnen we niet zeggen. Ze wordt op pure snelheid daar dan toch geklopt door de Italiaanse millimetersprint. Waarbij we ook nog moeten rekening houden dat Balsamo iets verder naar buiten zat. Maar het is duidelijk. We hebben in Gennep een Italiaanse winnares. Dan zien we tot nog als derde daar over de streep komt Kool. Ja hoor, het feest is los. Hier is het duidelijk. De beelden zijn gecheckt. En de winnares is Balsamo. Mooi ploegwerk, goed afgerond daar. En een terechte blijdschap. Kool zat er ook goed bij, die komt als derde over de streep. En dat betekent dus dat zij... moeten natuurlijk wachten op de officiële juryuitslag. Leidster in het algemeen klassement. En kijk daar, die blijdschap. Ja,
Goed gereden hoor. Goed afgewerkt. Mooi gedaan. Fantastische overwinning voor Elisa Balsamo. Wereldkampioen 2021. Toen verschalkte ze de hele Nederlandse ploeg in Leuven. En kijk eens, tranen. Dan mag je wereldkampioen zijn geweest. Maar ook deze overwinning in de World Tour in Gennep, die telt. Een mooie sprint die we gezien hebben. En zoveel kansen krijg je natuurlijk niet in een World Tour om een etappe te winnen. Nogmaals die sprint. Dan moet Balsamo nog zelf om haar ploeggenoten heen komen. Dat kost een paar meter. Die ploeggenoten denkt nu, ai, wat heb ik gedaan? Wiebes denkt, dat zou wel eens kunnen lukken. Kool denkt, de gele trui hou ik. En dan is het afwachten. Hier zien we het. Ja, en hier komt het binnen. De ritwinst is voor ons. En de fles champagne, nou, denk een bidon, die was er wel heel snel bij. Ja, hier. Teleurstelling. Dan heb je een wereldkampioenentrui. Dan heb je een Europese trui. Dan heb je onlangs de Tour gewonnen. En dan word je in Gennep verslagen. Het is niet de minste, hè, die daar wint hier. Maar toch. Het is even een tik. De ploeg die een record aantal overwinningen pakte. Ja, we kunnen het nog goed nabekijken. Hier de gele trui van Kool. Er zal heel even nog geteld worden voor het algemeen klassement. Ook wat betreft de bonificaties. En dit is het buitenlandschap in Gennep. Hier zien we de uitslag. Voorlopig natuurlijk. Moet nog eerst een handtekening onder van de aankomstrechter Balsamo. Wiebes, Kool, Canadilla van Movistar. En dan zien we nog mooi Maaike van der Duin op een fantastische 6e plek. Henderson van Team Jumbo-Visma en Carlijn Swinkels en Marlijn de Zoete. Ook allemaal in de top 10. Een mooie uitslag. Waarbij we ook wel een paar namen missen. Julie de Wilde zat er niet bij. Chiara Consoni zat er niet bij. En mijn collega Kim Langeslag is er als de kippen bij. Om straks in Limburg Centraal de eerste reactie te hebben van de Italiaanse winnares. Ja, hier wordt nog even goed gekeken. Of het ook zo is. Wiebes. Met de gouden bril. Helaas vandaag in Gennep geen gouden medaille voor Lorena Wiebes. Dus ze zal moeten concluderen dat ze een niet een fietslengte, een banddikte tekort kwam tegen de Italiaanse. Maar nogmaals, Elisa Balsamo is echt wel een hele goede renster. I can't believe that. My teammates were unbelievable, so I'm really happy. And I just want to say thank you. En ik hoor op de achtergrond even Elisa Balsamo in ieder geval haar eerste reactie geven dat het een prachtige prestatie van de ploeg was. En dat ze heel erg blij was met het werk en dat ze het daar goed heeft kunnen afmaken. Hier what a great win today. Tell us about your victory. Yes, I'm just extremely happy. I can't believe that. My teammates were unbelievable, so I'm really happy. And I just want to say thank you to all of them. Lead us through the sprint. Yes, it was an amazing lead out, especially Yaya did an awesome job, and then we were so close. But yes, I'm just extremely happy. It was a big battle in the last 100 meters. Were you sure that you'll win this stage? No, honestly, I wasn't sure because I was also full gas, so I couldn't see nothing. But yes, I'm just super happy. Yeah, super happy. I think because your season, well, you had a lot of struggle this season, so I think you will be extra happy. Yes, exactly. It was a really hard season for me, coming back from a bad crash, and so win again is just unbelievable. All sprinters are here in the Sim Gladiator Tour. Is it a small world championship of sprinting? Yes, for sure. Well, congrats. Thank you. Zeer tevreden Elisa Balsamo, die heel blij is met de prestatie in het team. En eindelijk een hele moeilijke situatie afgelopen jaar
op deze manier kan afsluiten met een officieus wereldkampioenschap voor sprinters. 201 dagen heeft het geduurd voordat ze weer een keertje kon winnen. U kunt weer eerder winnen. Dan moet u zaterdag weer inschakelen bij L1. Via internet, YouTube, kunt u dan kijken naar de Koninginnenrit Valkenburg-Valkenburg vanaf 2:30. En zo dadelijk al kunt u kijken naar de reactie van de rensters. Onder andere Elisa Balsamo bij Kim Langeslag. Want die blijft nog even voor ons in Bergen. En is straks om 5:30 in Limburg Centraal met de eerste reacties. Wie weet, tot zaterdag wielerliefhebbers aan de start in Valkenburg. Of misschien hier op dit kanaal van L1 YouTube en op Facebook Live. Kunt u gaan kijken naar de Koninginnenrit met misschien dan wel Annemiek van Vleuten. Die dan eens goed aan de boom gaat schudden. Dank u wel voor het kijken en tot zaterdag.